Mijn naam is Jacques Thielen. Ik heet u bijzonder hartelijk welkom om bij deze bijeenkomst te zijn. Bij de oplevering van Steenzicht, de formele oplevering. We hebben natuurlijk eind vorig jaar als Stedion heel trots al mogen kennismaken met het gebouw. Er wordt natuurlijk al jaren gesproken over deze plek, over dit deel van Den Haag. Dat hier een belangrijke opgave ligt, dat hier de vernieuwing de komende 15, 20 jaar zijn beslag gaat krijgen en dat dit hele gebied ongelooflijk verandert. Dit gebied was zeer geliefd in de jaren 60, 70 en 80, maar gaandeweg zie je dat er langzaam maar zeker toch iets moet gebeuren aan de kwaliteit van de woningen, aan de wijze waarop de openbare ruimte is ingericht en aan het aantal woningen. Want Den Haag kent natuurlijk, net zoals bijna alle plekken in Nederland, een enorme vraag naar woningen. En ik moet zeggen, ik ben ongelooflijk trots op wat er ondertussen is gebeurd. Dat gaat niet vanzelf. Er zijn natuurlijk altijd tegenslagen als je zoiets begint. Niet iedereen is even enthousiast als je begint te morrelen aan een wijk die zo vertrouwd is. Niet iedereen staat te juichen als je opeens een paar etages hoger gaat dan men gewend is. En niet iedereen is enthousiast als de auto geleidelijk aan toch van de weg af moet en in een gebouwde omgeving terecht moet komen. Maar geleidelijk aan zien mensen ook wel dat wat er was versleten is en toe was aan een opknapbeurt. We hebben geen woningen gebouwd voor slechts één bevolkingsgroep, voor slechts één inkomensgroep. Nee, we hebben gemelieerd gebouwd zoals het mooi heet. Er zijn sociale huurwoningen, er zijn huurwoningen in het middensegment en er zijn andere woningen. En in het gebied, want je moet gebiedsgewijs kijken, komen natuurlijk ook nog koopwoningen. En door die gemeleerdheid, die afwisseling van bevolkingsgroepen te bedienen, denken wij dat we uiteindelijk een wijk maken die heel veel kwaliteit heeft. En dat dit het voorbeeld is van hoe we verder kunnen in de komende tijd. Na Steenzicht komt nog Ruimzicht, de komende Gaarden, komt tot het hele gebied hier langzaam maar zeker in beweging. Welkom allemaal. Ook fijn dat er hier op deze tribune ook mensen hebben plaatsgenomen. Allemaal, en vooral natuurlijk ook vooral de bewoners, beste bewoners. Want dit is natuurlijk vooral een feestje, niet alleen voor de gemeente Den Haag, voor heel Den Haag, maar ook voor jullie. Voor de nieuwe bewoners en natuurlijk ook voor de mensen die terugkeren. En ik heb inderdaad begrepen dat er veel meer mensen terugkeren dan we van tevoren ooit hadden verwacht. Als je het ziet, dan begrijp je dat ook wel, waarom er veel meer mensen terug willen komen dan we van tevoren hadden ingeschat. En het is natuurlijk ook niet alleen een prachtige plek, maar ook om terug te kunnen komen naar je vertrouwde plek. De plek waar je vroeger woonde, maar dan in een heel nieuw huis. Wat is hier toch ook ongelooflijk veel gebeurd de afgelopen jaren. En niet alleen vanaf het moment, dat is een jaar of 2 geleden dat de eerste paal werd geslagen. Maar ook al daarvoor, want er moest worden verhuisd en er moesten dozen worden ingepakt. Oude buren werden uitgezwaaid en dat is natuurlijk niet altijd ook gemakkelijk geweest. Ook de bouw die volgde, jij memoreerde het ook al, die kende een aantal spannende momenten. Maar hier staan we dan nu toch bij het resultaat van al die inspanningen. Inspanningen van de bouwer, de ontwikkelaar Heijmans, van de opdrachtgever Stedion en natuurlijk ook van de gemeente. Fijn dat vandaag, of eigenlijk deze week, de eerste sleutels zijn uitgereikt aan de bewoners. En dat deze gebouwen nu na 2,5 jaar bouwtijd ook daadwerkelijk bewoond gaan worden. Want het is inderdaad augustus 2023 dat we gestart zijn met de bouw van dit project. Dat werd ook met een feestelijk moment gevierd, waarbij zelfs onze toenmalige woonminister, de heer De Jonge, aanwezig was. En ook al veel van de bewoners van deze wijk. Dus op die manier hebben we toen al ervaren en eigenlijk gedurende het hele traject dat er heel veel betrokkenheid is vanuit de wijk. De mensen die hier wonen, die ook mee willen denken en dat waarderen wij ook enorm. Tijdens de bouw hebben we ook het project een aantal keer opengesteld voor mensen om te kunnen gaan kijken hoe het erbij staat met de bouw. En ook die bijeenkomsten zijn heel druk bezocht. Het is een gebouw wat volledig voldoet aan de huidige tijd.
Dus bijvoorbeeld vandaag is het een warme dag, maar we zullen deze zomer nog veel meer warme dagen gaan krijgen. En in deze woningen kun je bijvoorbeeld ook de woning actief koelen. Dus ja, dat gaat natuurlijk heel veel comfort geven straks aan de nieuwe bewoners. Dus kwalitatief zijn het echt hele mooie woningen en zullen ze heel veel comfort geven. Ik sta hier namens Heijmans Vastgoed, de ontwikkelaar, maar Heijmans Bouw is degene die de gebouwen gerealiseerd hebben. En wij staan eigenlijk te springen om snel verder te gaan, ook weer met nieuwe projecten in Drevengaarde-Zichten. Waarbij dit eigenlijk het eerste project is wat we opgeleverd hebben. En hopen dat er op korte termijn dat we snel verder kunnen gaan om nog meer van dit soort mooie projecten te kunnen gaan realiseren. Ik wil iedereen ook bedanken voor de samenwerking, vooral de samenwerking die wij met Stadion hebben en met de gemeente. Met elkaar kunnen we ervoor zorgen dat we weer een stap verder kunnen gaan in deze wijk. Maar bovenal wil ik jullie als nieuwe bewoners van harte welkom heten in deze nieuwe wijk. Ik hoop dat jullie je heel snel thuis gaan voelen en je hier heel prettig met elkaar kunt gaan wonen. Dus gefeliciteerd allemaal. Zo, je hebt net de sleutel ontvangen. Ja, dat klopt. Wat vind je ervan dat je hier mag gaan wonen? Ik woon al 23 jaar in de wijk. Ik vind het echt mooi en dankbaar. Dat heeft me geholpen om naar Steenzicht te kunnen wonen. Ja, want is het nou een verschil met je oude woning en de nieuwe woning? Het is de oude woning. Ik woon 23 jaar oud daar zo in de wijk. En ik heb verhuizing, was 2 jaar duurder. Ik heb toch een mooie woning gekregen terug. We wonen wel gesloopt. We wonen in een sloopwoning. Dus het is wel echt nu een upgrade in je nieuwe huis? Ja, klopt. Het is echt mooi, echt mooi. En als je dan ook naar de buurt kijkt, denk je dat dit ook een verbetering is voor de buurt? Ik hoop het wel. Ik hoop het wel, want ik zie het wel af en toe hang jongeren. Maar ik ben positief dat het minder wordt de laatste tijd. Nou, dit is het eerste project. Hoe vond je het project verlopen? Heb je er last van gehad in de buurt? Of? Nee, ik heb zien bouwen. Ik woon precies hierachter. Ik woon achter een zicht, de nieuwe bouw. Ik heb allemaal zien gebeuren. Steenzicht loopt altijd naar de Albertijn, zag ik aan het bouwen. En hoop ik dat ik een woning ga krijgen hier zo. Is dat mij gelukt? Dus je gaat genieten van je woning? Tuurlijk wel. I don't wanna wait that thing.